Zouden jullie willen zitten naast iemand die jullie niet kennen? Wij zien hier alleen een beetje op te schuiven. We're all together. We zien het leuk samen om te eten. Maar het is niet alleen eten, want we leven in een wijk samen, we leven in een land samen. Maar hoe mooi is het als we ook aan elkaar kunnen leren en ook naar elkaar kunnen luisteren. Mijn kleinkinderen, mijn achterkleinkinderen, spelen ook met donkere kinderen. En dat moet kunnen. Die spelen bij elkaar en dat moet kunnen. Je moet ze dat leren, dat kan. Maar er wordt zo, ja, de verdraagzaamheid is over het algemeen heel erg slecht. En dat komt gewoon omdat het met onze cultuur gerotzooid wordt, om het maar op z'n Hollands te zeggen. Nou, ik ga even naar iemand vanuit een andere cultuur om te vragen van hoe die erover denken. Want wat is nou een verrijking voor je eigen cultuur en wat voor verrijking aan de Nederlandse cultuur? Ik woon hier al 12 jaar in Nederland en ik vind we leven samen onder elkaar met respect. Dat vind ik allerbelangrijkste. Wat zou jij willen leren aan alle mensen hier? Wat is jouw boodschap voor de wereld? Over dat je alles beter kan doen dan ooit. Ja. En welke dingen kan je allemaal beter doen? Gewoon lief doen en niet gemeen doen en niet pesten. Applaus voor Noora. Ik ga het altijd zaterdags naar mijn dochter in Zoetermeer. En dan geef ik een applaus voor de jongelui dat ze mij altijd helpen instappen in de trein. Ik ben Nadia en ik wil nog een laatste boodschap meegeven. Ik wil doorgeven dat het leven heel mooi is en dat we daar elke dag van moeten genieten. We leven maar één keer. We krijgen geen tweede kans. Ik zou zeggen, enjoy. Geniet van het leven. Nou, met deze mooie woorden gaan we ook van het eten genieten. Dankjewel.